Wat is dit nou, Wouter? Is dit nou natuur of landbouw? Dit is gewoon allebei. Dit is een landbouwmethode, dus we produceren voedsel, maar met natuurlijke principes. Bedenk dat een natuurlijk bos bouwt zelf bodemvruchtbaarheid op. Dieren hebben een rol in bestuiving, in plaagbeheer. Dat is hier gaande, maar we zijn ook producenten van voedsel. Kijk maar naar hier. Dus en wat stop je er dan in? niks, geen kunstmest, geen gif. Een bos bouwt vruchtbaarheid op zonder dat wij mensen nodig zijn. En juist die opbouw van vruchtbaarheid oogsten wij een deel van. Deze Chinese kwee, die oogsten we, die struik is ieder jaar productiever, zolang wij niet bemesten. Dat is moeilijk te begrijpen, want we hebben 7000 jaar heel anders aan landbouw gedaan. Maar het voedselbos is een nieuwe methode en die moeten we leren kennen. Dus ook al haal je er van alles uit, er hoeft niks bij in. Nee, een voedselbos bouwt vruchtbaarheid op als je het goed aanpakt. Jij bent van het project Meet je voedselbosoogst. Wat vind je nou van dit verhaal? Ja, dat vind ik natuurlijk fantastisch. Maar wat wij heel erg meemaken is dat er heel veel voedselbossen beginnen en dat er dan heel lang niks lijkt te gebeuren. Sterker nog, jij zegt de eerste 5 jaar moet je het met rust laten. Ja, en dat is moeilijk voor mensen. Maar dan, als dat lukt om relatief weinig te doen. In het begin staat een voedselbos gewoon als een paar takjes in een zee van onkruid. Ja. Dan ben je goed bezig als het er zo uitziet. Ga je maaien of schoffelen is niet goed. Het gaat om de natuurlijke principes. Maar ondertussen gebeurt er in de bodem al heel veel. Ja, daar wordt koolstof opgeslagen, water vastgehouden, het bodemleven ontwikkelt zich. En geleidelijk neemt de productiviteit exponentieel toe. Maar het is die eerste jaren moet je geduld hebben. Het is niet iets voor de korte termijn. De opbrengsten zijn op de middellange termijn en dan nog een paar eeuwen verder. Kan het project dan al iets doen? Ja, daar gaat dit project nu over. Dat mensen als ze beginnende voedselbossen hebben, waar nog niks lijkt te gebeuren, toch al kunnen laten zien aan de wetenschap en aan de financierende wereld hoeveel CO2 er opgeslagen wordt, hoe de biodiversiteit toeneemt en hoe het bodemleven toeneemt. Ja, en dan is zelfs een nulmeting belangrijk, want wij weten nu dat 10 jaar geleden hadden we hier organisch stofgehalte van 3,8%. Inmiddels is het 8,9%. Dat is tonnen en tonnen koolstof uit de lucht in de bodem vastgelegd. En we hebben geoogst. Nou, die combinatie maakt voedselbossen zo sterk. Ze hebben meerdere functies in zich. Maar het is goed om dat te onderbouwen. Want waar we nu naar kijken is hoe oud? Dit staat er 8 jaar, deze Chinese kwee. En hij geeft ieder jaar meer oogst. En als die in het voorjaar bloeit, in februari en maart, is het een feest voor de hommels en de zweefvliegen die dan hier nectar en stuifmeel komen oogsten. En hij is vooral productief als wij niks doen. Mensen moeten afleren om te bemesten. Dat moet in de moestuin, maar niet in een voedselbos. Vandaar dat we een tool hebben ontwikkeld waarin alle voedselbos-eigenaren zelf hun eigen bos kunnen meten. Het is makkelijk, het is gratis en je kunt jouw bos vergelijken met alle andere bossen die meedoen. Hey Jeroen, wat ben jij hier aan het doen? Ja, we zijn hier net begonnen met het meten van de bomenplot. Het center van de bomenplot is deze prachtige tamme kastanje. En je ziet dat ze zojuist zijn begonnen aan het meten van de dikte. Het is volgens mij een relatief eenvoudige test voor de schatting van de hoeveelheid CO2-opslag in dit plot. En als het zo simpel is, levert het dan wel interessante data op? Ja, dat levert zeker interessante data op. We weten eigenlijk nog heel weinig van voedselbossen in Nederland. En als er maar zoveel mogelijk mensen meedoen, krijgen we heel veel informatie over allerlei verschillende bomen die ze in voedselbossen hebben. Hoe groot ze zijn, hoe snel ze groeien. Dus zeker hele relevante informatie. We hebben de methode gebaseerd op eigenlijk de standaard bosbouwmethodologie voor het meten van koolstofopslag in bossen. En daarmee is het ook heel goed te vergelijken met dus andere vormen van landgebruik. Als je de methode goed uitlegt, dan kunnen eigenlijk heel veel mensen meedoen. Dan wordt het een soort burgerwetenschappenproject of citizen science project. En de kracht daarin vooral is dat het een relatief eenvoudige methode is die iedereen kan uitvoeren. En als je dat dan met heel veel mensen tegelijk doet, krijg je alsnog heel erg veel data, waardoor je er wel echt iets uit kan halen. We hebben studenten van de WUR hebben gevraagd om de testen van de voedselbostool te valideren in het veld. En we gaan eigenlijk alle metingen die de voedselboseigenaar hebben gedaan, gaan wij hier nog een keer doen. Marieke, is voedselproductie dan het enige verdienmodel van voedselbossen? Wat we nu al zien in de tool is dat er meerdere verdienmodellen zijn.
landbouw in de klassieke zin van één boer, één product, dat is inderdaad een voedselbos sowieso niet. En dat leidt er ook toe dat er op een hele andere manier met de markt en met economie wordt omgegaan. Een vaste relatie met een restaurant is een heel ander soort landbouw en veel socialer en veel meer midden in de gemeenschap dan als je alleen maar uien of mais kweekt. En zo zie je dus ook steeds meer gemeenschapszin in een voedselbos komen. Vrijwilligers die helpen planten en helpen oogsten. En zo zijn er ook voedselbossen die zeg maar aan de rand van een dorp of stad een heel sociale functie innemen. En op die manier ook een plek in de samenleving hebben. We kennen landbouw als monocultuur met veel gifgebruik en veel machines. Maar in een voedselbos heb je een polycultuur. Heb je natuur, maar ook heel veel voedselproductie. Hier staan tientallen eetbare soorten om ons heen. Hier wordt bijna het hele jaar geoogst. Dus een voedselbos is landbouw en natuur tegelijkertijd. En dat is iets nieuws. We hebben landbouw en natuur uit elkaar gespeeld. En we hebben een paar natuurreservaten, te klein, te weinig, onvoldoende natuur. We hebben landbouwgebieden zonder natuur, met insectensterfte, met het verdwijnen van vogels. En we moeten voorwaarts door die twee te combineren. En een voedselbos verbetert daarnaast de waterhuishouding, slaat koolstof op. Dus het zijn meerdere functies tegelijkertijd. Dus even wennen voor iemand met een traditionele kijk. Iemand die landbouw en natuur uit elkaar wil houden. Die misschien wel in een te ambtelijke organisatie werkt. Die eenzijdige verdienmodellen hanteert. Maar hier komen dingen samen.